Ja, 2 Friesen natuurlijk op het WK en dan maak ik naar Zinwander. Ja, hoe groot is die kans, maar ja, het zal gebeuren. Ja, bijzonder natuurlijk. Van tevoren dan, dacht ik van ik wil net in Nederlanders spelen, maar dan moet ik in het Fries zelfs. Ja, Danny stuurde een berichtje van hoe is het mogelijk? Ik zei ja jongen, ik krijg van 128 baltjes en dan kom je wijs in beiden kom het in. Ja, hij zei echt bizar dat het zo is. Ik dacht ja, dat hier gewoon ergens in de kroeg in jouw kind of zo, daar hoeven net naar de orenkant verder te gaan. Maar ja, het is wel een hele mooie ervaring natuurlijk. We hebben ook geregeld waar ze Malco gooit. Net een hele soort, maar hij is natuurlijk een stukje jonger dan ik ben. Een van mijn grote dromen toen ik begon met datten en ja, nou is het hartstikke. Het vertrouwen zit goed. Ik denk dat het machtig mooi gaat worden. Ik weet zelf dat ik gewoon een pieltje gooien ken, maar ja, voor mij is het de eerste keer in Londen daar op het podium. Ja, ik hoop dat het een mooie wedstrijd wordt natuurlijk en ik ga er wel alles aan om het moeilijk te maken natuurlijk, want saai is het wel. Dus ja, we zullen zien wat wordt. Je gaat sowieso in Fries terug naar de tweede ronde. Ja, precies, dat is wat ik zei heb, dus dat is wel erg voordeel. Zeker.